vind het mooi om dit soort dingen te doen. In dit geval GasUnie heeft heel veel te maken met de energietransitie. Dus met de afbouw van het gas, maar ook juist het transporteren. GasUnie, dat zijn de transportleidingen die door Nederland lopen. En dan gaat het over het transporteren misschien in de toekomst wel van andere soorten van moleculen, bijvoorbeeld waterstof. Nou, maar dat is een enorme verandering die we met Nederland doormaken. En zo kan ik daar een klein rolletje in spelen. En het is ook een beetje mijn oude werk waar ik vroeger in heb gezeten. Voordat ik de politiek inging, toen ik nog in het bedrijfsleven zat, was ik hier heel erg mee bezig. Ja, want je zat bij Eneco eerst. Ja, ik heb bij Eneco gewerkt en bij Shell. Maar met name altijd aan de duurzame energiekant. Dus wind, zon, biobrandstoffen. Ja, belangrijk, want gisteren ook meteen belangrijk nieuws van de GasUnie naar buiten gekomen. Want de GasUnie stapt in het warmtenetwerk, ja, waarbij restwarmte uit de havens van Rotterdam wordt getransporteerd naar Den Haag en ook naar Leiden. Ja. Wat vind je daarvan? Nou, dat het goed is dat wij daarin meegaan. Dat zijn allemaal stappen die je moet nemen. Dat zijn grote investeringen. Je ziet ook dat wat het vereist is dat je heel goed moet samenwerken met alle spelers in die energieketen, maar ook met de gebruikers daarvan. Maar ja, nogmaals, kijk, GasUnie is dus, het heet GasUnie, maar het gaat om moleculen. Gas, dat zijn moleculen die je transporteert. Dat is de kerncompetentie, zoals ze dat noemen. Ja, en die is dus aan het veranderen. Dat is een proces wat natuurlijk 10, 20 jaar duurt, hè, dat je dat doet. Maar zo'n stap in zo'n warmtenet, dat is een voorbeeld ervan. Hè. Andere voorbeelden zijn dus dat je waterstof is een opkomst. Je hoort daar ook in het klimaatakkoord, energieakkoord wordt daar ook over gesproken. Dus er is ook een rol die de GasUnie daar kan spelen ten dienste van Nederland.